We gaan hier dus even een kleine test doen met een elektrostatisch veldmeter. Dat is dus iets anders dan een elektromagnetisch veld. Nou, ik heb hier een plastic zakje waarmee ik even langs mijn trui ga. En als ik daarmee in de buurt van het elektrostatische detectortje kom, zal het rode ledje reageren op positieve lading en het groene ledje reageren op negatieve lading. Nou, zoals jullie zien werkt het. Nou, wat de bedoeling gaat zijn, is als dit verder doorontwikkeld is, dat we hier dus mee de aanwezigheid van geesten, entiteiten, hoe jullie het ook detecteren vanaf een aantal meters afstand. Er zal nog een versterkende schakeling gemaakt worden en er zal een goede passende antenne voor worden bedacht. Wat dat betreft, maar dit is in ieder geval al even een voorproefje van hoe het eruit zal gaan zien. Dus dit is, ja, de eerste beelden van de in ontwikkeling zijnde Spirisense.